Het is nacht. En heel stil op het dik. Maar net zo lang meer. Ineen gaat het van... Wat zou dat wezen? Wat een ruis, wat een ruis. En we hinnen, ik weet het niet. Hè? Een oud bakfiets komt de dikdel. Dat is een fiets met een bak ervoor. Op een bakfiets zit een knien. Hij had een liets briltje op het puntje van de knienensnuit en een wiede, witte jas aan. De bakfiets zit vol rommel. Glazen potjes in alle maten, plastic slankjes, een oud koffer, blikjes, een gasstel, tangen, hammers, schroeven en spiekers, een paar boeken, een veger en nog volle meer. Wat fietst dat zwier? Zo mij nou, professor Snoot, de grootste geleerde uitvinder van Friesland. Hè? En daar trap ik mij dan midden in de nacht een ongeluk op die bakfiets. Ja, ik had net een hoes om in te waaien. En ik had net een bed om op te slepen vannacht. Ik begreep er geen knienekeutel van. Hè? Net in voor mij, professor Snoot, een hoes aan. En Joen had ze mij ook alweer op het dik zetten bij al mijn goed. De professor zucht het een paar keer heel diep. En traapte weer verder. Als de professor aan het uitvinden is, dan gaat er wel eens wat mis. Eens gaat er heel vaak wat mis. De laatste keer plofte het dak van het huis. En de keer daarvoor kregen alle drinkwetter een groene kleur. Dat kon geen kant uit verzeld. De oude bakfiets riet nou langs een veert. Professor Snoort moet oppassen dat er in het zuster er net in plompt. Ineen remmet ervoor. Ho fiets, ho bakfiets, even wachtje. Even zeggen. Als ik mij net verzin, luidt er wat in het water. Hè? Het lijkt wel wat op een boot, een wenboot. Ja, correct. Dat is heel toedacht van mij, want in een boot kist wijen en sliepen. Hè? Hij schoot de bakfiets in het gas en gaat op een boot. Maar de boeslampen schient er doorheen. Zat de Sjen is het ding in jaren al net meer bewennen. De ruten binnen dicht spiekeren met oude planken. De squastien staat hartstikke scheef. En overal hingen de verven erbij. Eens even denken. Deze boot is oud en schurf. En er ben het vanzelfs net een kop in, hè? En ik, professor Snoot, knapste uitvinder van Friesland, die had hem eerlijk vonden. Dus dat ding is van mij, hè? Van de boord naar de wal leidt een stikkende planken. Een stik raffelig touw hing het er boppen om die omver te griepen. Poortje voor poortje scharrelt professor Snoot oer de planken heen. Oei. De kieder haast al het wetter in. Lokkig kinder hem nog krekt om het touw vasthouden. Even later stiert er op een boord. Wat nou? Ja, als ik het goed had, dan maak je hier een door zitten. Even zien. Ja, ik had gelijk. Ja, ik viel de kruk al. Ja. Och ja, de door is open. Oh ja, dat treft. Nou ja, ik zie hem eens wel open krijgen, ja. Ja, ik als uitvinder draai mijn poot daar net van om. Nee, hè? De professor schijnt maar de boeslampen omheen. Een houten trapje gaat naar onderen het arkje in. Daar zal de slieprante wel wezen. Ja. Hij knoffelt de trapkedel en stiert weer voor een door. De door is dicht. Ineen blijft er stokstief staan. Jet het in het wat? Achter die door? Hij laat zijn knieën eer tegen de door aan. En hij harkt goed. Ja, nou is er de wis van. Ik ben je net alleen in de boot.
wat zal ik nou doen? Ik had geen zin om de tjustere nacht weer in. Maar ja, het kan vanzelfs gevaarlijk wezen. Wat soort. De jouwt een uitvinder vanzelfs niet om. Ik toch gewoon de doorriepen. Hè? Stadig, heel stadig draait de professor de kruk van het door. Stadig, heel stadig trilde de door een eindje open. En dan zuchtte het. Wat? Zo professor Snoert en Sjen. Mooi maar afwachten.